Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noordewien. Goeie en welkom bij Noordewien. Je wordt weer één gast in de studio. En dat is een man die een echte muziekliefhebber is. En ik al jaren dwaande hoort mij het programmeren van een fantastisch Friestalig festival. Gaat door iPop. En in dit geval Pieter de Boer. Maar hij neemt Oskiën Os. Ja, wat Max is eigenlijk, Pieter? Welkom trouwens, eerst. Dankjewel. Mooi dat je wijs mooi. PR-man, programmeur. Hoe wie die een officiële functie eigenlijk bij iPop? Programmeur. Dat is toch wel waar ik van naam ben. En uiteindelijk aan de PR er ook bij. Zo kom ik hier natuurlijk ook al joggen hier hoe de vlierbedij. En zo is dat wat doen. En dat is natuurlijk wel makkelijk, want ik boek de bands, dus dan weet je gelijk wie er binnen. En dat is voor de radio en televisie en zo natuurlijk wel hartstikke mooi. De kranten ook net, maar alleen nog maar eigenlijk de omroep. Ja, de krantenlobby ligt om een oor. Ja, dat is de voorzitter, die ken ik goed screwen, dus dan dat is van Romke. 2013 voor het eerst de programmering dienen. Klopt, ja. Dat is Jochen Jelien. Wat wie de onleiding? Ja, ik was in december 2012 bellen terug Thea de Boer, destijds de voorzitter. En ik kwam natuurlijk als jonkje van 14 al op het festival. Dat is gewoon een eer om dan om vregen te worden van zo'n festival. En daar keer je netjes is er. Ja. En ik hier al een beetje ervaring, maar de jeugdzoos, daar boekte ik al wat bandjes daarvoor. Dus dit weer een mooie vervolgstap uiteindelijk. Wel een hele grote stap, maar wel erg superleuk. Ja, wat zie je wel wat in die muziekwereld? Want ik bedoel, programmeren is vaak gebruik van een netwerk. Even overhandelen over een prijs en dat soort zaken. Hè? Ja, dat onderhandelen in prijs, dan dat weer wel even nee. Uit het genre waar de jeugd, zo zie ik dat natuurlijk wel een beetje. Maar ik zie het al in de muziek. Ik wie denk ik 15, 16 toen ik zelf basgitaar begon te spelen. En ik in bandjes kwam. En zij is dat wat doen. Dus ja. Ik heb er wel een beetje ervaring mee. Ja, en de mast, die natuurlijk gewoon de belangrijkste regel van hip-hop horen. Alleen de Friestalig. Ja. Zie je daar echt al heel erg in of net? Hier is daar een beetje een beeld bij. Nou ja, de grote naam kon je natuurlijk, hè? Dat wie het. Maar dat ben je inkoppertjes, hè? Ja, klopt. Maar dan moet je harkingen naar de omroep. Daar is er een goed voorbeeld van natuurlijk. Daar kan je soms denken, oh, dat is leuk voor hip-hop. Maar ik gewoon de provincie, gewoon naar destijds nog Romeinen, zo om te zien. Want daar speel ik wel lokale bands en ik Friestalige bands. Ja, zo begin je wat te lobbyen. En zo kom je naar je bands in. En ja, ik denk dat we dat altijd wel goed doen met hip-hop om naar je talenten er bij te krijgen. Ja, echt scouten dus. Ja, eigenlijk wel. En ik vind het zelf ook wel leuk, want ik mag graag muziekharkje en shit. Dus dat is natuurlijk een mooi dubbel. Ja. Waar best opgegroeid? Jesterijn. Ja, nog steeds trouwens. Jesterijn, ja. Daar hingen we natuurlijk ook al een Friestalige band. Sebeer is er, komt er wel. En ja, dat krijg je dan ook al mooi. Dus Friestalig zit er bij ons wel in. En thuis waren natuurlijk altijd... De radio's toen eigenlijk altijd op Omroep Friesland. Dus daar je altijd al Friestalige muziek. En dat van jongens af aan krijg je dat wel mooi. Ja, vooral radio wat er thuis draait waard? Of kwam er dan wel eens een plaat ergens? Ja, of een platenspeler of een cd in de cd-speler? Ja, zo nou en dan wel cd's. Ik ben van 84, dus het wien de cd's vooral bij onze ouders. Maar ja, dat wie van alles wat je. Van Status Quo, daar had mijn hart erg van. Tot Marco Borsato, werd mijn mem wel heel erg leuk vond. Dus ja, een soort muziek altijd wel om je heen. Ja. En de soundtrack van de jeugd, die eigen smaak een beetje? Ja, dat begon toch wel bij de Heideroosjes. Toch wel? Ja. Oké. Ja, god, je komt er. Dat wie ik mijn eerste CD weer kocht. Daar begon het mooi. En de punk en daarna kwam Springsteen en van alles eigenlijk, van alles. Dus ja. Maar Heideroosjes. Ja. Radio of wie in de Freuntjes die daarmee omkwamen? Ja, Freun. Een squalgenoot van mij hier daar. Een cd van, denk ik. En toen ben ik op het fiets naar de bal gestapt en zelf een cd kocht.
Ja, dat moet eerst natuurlijk wennen, want het is roeg, maar wel weer heel erg eerlijk. Nou, de teksten vind ik vooral altijd heel goed bij hun. Het is politiek, het is wat er destijds gebeurde. Het is gewoon, en domme humor natuurlijk, met de punk ik versteed. Ja. Dus ja, dat is wel een beetje... weet ik wel groot wat ben. En daarna komen natuurlijk Green Day en nou ja, de grotere acts. En dan begint je muzikale ontwikkeling eigenlijk. Wist je ook zo'n type die dan naar concerten hier van de Heide Roosjes? Absoluut. Absoluut. Ik denk dat die man wel 24 pensioen hè. En nog steeds, hè, want ze komen weer om. En dan ging ik weer in. En we dan onder de bar, Jel Wijs of kiest echt naar voren pogo en de beuker in? Nee, ik stem meestal met het mengpaneel, want dan is het gloed het beste. En natuurlijk, de pit was helemaal niet. Maar nee, ik vind het mooi om met vrouwen en ouders te zien en gewoon te genieten. We draaien iets van de Heideroosjes. De eerste echte muzikale stappen dus, richting punk. Is ook wel weer aardig trouwens. Straks de vraag waarom. Dit is Fistful of Ideals. You're a pig, I'm a pig, everybody is a pig. Lying, cheating, sucking every fucking... Heideroosjes, Fistful of Ideals. De eerste plaat die we hier draaien. Maar mijn special guest, dan neem ik hem maar even, Pieter de Boer. Programmeur van het iPop Festival. En hij stopt ermee. Het waarom komt straks al wel geen drama's, ja. Maar na zijn volle hier denk ik, het is wel mooi West. Maar daar komen we straks nog even over te spreken. Toch even over de Heideroosjes. Thuis dus, transistorke. Nee, CD-speler. CD-speler, op slipkamer. ja. Ik geloof net dat is alles dit heel erg leuk vond. Dat ik dit standje buurruzie onzette. Maar ik vond het wel leuk. Ja. Bist in houding een soort punker West? Of wie er toch wel meer muziek en dan ging eens naar een concert nodig? Ja, net in de zin van Hanekam. En dat is licht misschien. Maar net in over de top. Nee, dat totaal. Maar het spreekt me om... hoe het punk is. Het geheel punk. En, Doe het jezelf. Ja, dat. En ik denk, daar kun je een soort van leren. Doch het maar op die manier. En dat is hij hun ik dien. En ik denk dat het alleen nog maar goed is. Ja. Is er een club om die heen die dat leuk vond? Ja, we gaan wel mooi een stel vreun altijd erheen. Ja, dat verwettert dan op een gegeven moment natuurlijk naarmate je ouder wordt. Want ze spelen natuurlijk nog steeds. Dus ik nou net meer maar die jongens. Maar die won mijn oren altijd en dan daar. Ja. En Jesterijn, leuk om in het dorpje op te groeien? Ja, ik vind van wel. Ja. Ik ben natuurlijk altijd een soort futwest in de muziek. En ik vind het dan lekker als dan jongens het dorp erin is en de rust weer omviest. Dat vind ik dan ook wel lekker. Ja, want straks het programmeerschap, echt muzikant dus. Ja, zeker. Ja. Wat weer de oorleding om met mij te beginnen? Nou ja, was toen in de jeugdzoos, in het Channing restaurant. En daar speelden altijd ook lokale bands, coverbands voornamelijk. En wij stonden er op miljoen en we zijn tijdens een bierke, we moeten ik een band beginnen. Ja, best, ik zei, maar ik speel hier helemaal niks. Nee. Dus die jongens zeiden, ik doe dit, ik doe dat. We hebben een bassist nodig. Nou, ik zou dan eigenlijk na een week een basgitaar en een versterker en ben ik los. Oh, heerlijk. Nou, zo is het gong. Ja. Oh, heerlijk. Ja. Nou ja, daar hebben we zijn eerste bandje maar begonnen. Die is ontstonden in Cubaat, of daar oefenen wij altijd. We oefenen in een fotostudio en dat die helemaal isoleerd. Dus uw naam waar ik Isolated Picture. Oh, geweldig. Ja, dus daar hebben we een periode mooie jeugdzozen die en ik word heel iets. Ja, nou ja, dat waren eigenlijk gauw Green Day, Offspring, dat soort dingen. Hop Harry, pro-gitaar. Ja, maar ik wil Bryan Adams. Nou ja, wat een coverband is. Ja, van alles wat. Ja. Dus ja, dat bloot het al wel in zetten. Oké. Wat die eerste basgitaar, we hellen die wij dan? Frencher bij Mollema. Oké. Ja, die... ik ben er heen gegaan met hard en of ik zou natuurlijk die snel maar als dan heb ik in een band begin, maar de spelers helemaal niks. Nee, maar ik zou we moeten dus na een week naar de winkel. Nou ja, mijn hart zei ik van ik heb er helemaal geen verstand van. Maar ik heb nog een wat klasgenoot van vroeger, die zit ik in de muziek. Dus we gingen erheen. Dus wij hebben snel een loopje door het dorp. En ze belden me om bij Freddy Skeltema en nou ja, die hong in de balk, want die hier een hernia. Nou ja, hij zei nee prima, ik ben mooi en nou ja, wij gisteren naar Frencher en ja, we wegen bij Weensum weer uit, want hij moest even rekken en strekken. Dus we zijn in 2 etappes naar Frencher rijden. Een echt avontuur dus. En dat was een heel groot avontuur. Ja. En dat is begonnen, ja. En bist u dan een jongen die dan een boekje keepet met akkoorden en grepen en dat soort zaken? Of gewoon lekker zelf een knoeien gaat en we show wel? Nou ja, dat wie nog in de tijd dat is het net op internet vind ik cool. Dus ik moest je moest luisteren en mooi screwen, ja, een uitziekje en
dat wie een heel gedoe altijd. Ja, maar die is dus wel. Ja, want anders kom je er net. Want die horen jongens hier nog wat muzikale ervaring en ik totaal. Nee, dus je moet ik luisteren en je moet zien dat je de akkoorden vinden kennen. En dat is als bassist natuurlijk onmakkelijk, want ik hoef geen akkoorden te spelen. Ik hoef de nootjes alleen maar te spelen. Ja. En dat, als koptelefoontje op, stekker erin en mooi uitwaan. Heb je nog pro optreden of wie het vooral het pro oefenen en... Nou, nee, dat ging best wel snel, want we hingen al wel wat kunde en zo stonden we denk ik een jaar later al op een visserijdagen in Haas in het voorprogramma van Gratis Bier, dat wie daar steeds, ik een coverband. Dus we stonden gelijk van 1000 man of zo daar. Dus dat was wel een heel ding. En daar hebben we wel echt, de jeugdzoos, de dwarfsfeestjes, de liedsten vooral hebben we toen wel dingen. Dus we zijn wel on the road going gelijk. Ja. Leuk man. Ja. En best spannend, want ben je op een podium man of net? Nou, ik vind het net erg om op het podium te staan. Nou, de eerste parkeren is natuurlijk wel even wennen. Als je, je bent 16 Santjenier, dus ja, tuurlijk is dat wel even wennen. Nou ja, puberleeftijd natuurlijk. Ja, maar daarna, nee, ik vind het nou heerlijk. Ja. Als het maar net te vaak een thuiswedstrijd is. Want als ik in een restaurant heb ik natuurlijk ook pikken spelen op dwarfsfeesten en dat soort dingen. Dan just elke kop in de cel die kist. En als je ergens oors bent, dan vind ik het net zo slim. Weet je wel, dan lekker los. En in een restaurant ik wel natuurlijk, maar je kent iedereen. En dat is een groot verschil. Ooit droomt van een glansrijke muzikantencarrière of niet? Zeker. Ja, hè? Ja, dan had je zandje binnen en je hebt... je gaat het podium op, dan wil je dat. Dan wil je een beroepsmuzikant worden. Maar ja, dat is net slagen. Waarom net? Vind je zelf net goed genoeg? Of op een gegeven moment komen er al je oren zaken op die paard? Ja, ik werk al heel betier, dus dat speelt allemaal. Bandjes gaat, zat het gaat. We zitten in de leeftijd dat er nou nog meestal studeren gaan. Dus mijn carrière ga ik verder. Dus ik ben in verschillende bands bedaren. Ja, en elke keer gebeurt er wat. En gaat er weer in je fut. Of het houdt op. En dan zag je verder. Dus het komt er dan niet van. En ja, dat is op zich wel spietig. Maar ik heb wat dat betreft wel een goede muzikale carrière. Handnota, vind ik. Ik ga straks verder oppraten, want ik wil ook naar de volgende plaat daar. Bruce Springsteen, Born to Run. Dus hij is als hem draait, graag de live-uitviering. Ja. Waarom dat? Nou, die energie. En vooral de energie van Jontje 74. Nou ja, de 74 van Bruce, jong, dat is fantastisch. Als je die passie in de muziek lezen kennen, dat vind ik helemaal fantastisch. Dat is de eigenwolde stichter, zelfs het is de bas aan het podium. Daar ik zit nou in de E Street Band of zo. Wij spelen mooie band, ik nog Springsteen nummers. Dus we doen het eigenlijk al. Has hem live zien nog eens, alles of net? 15 keer. 15 keer? Ja, terug heel Europa. Echte fan dus. Ja, absoluut. Ja. En toch komt ze bij een opname uit die... de beste van de jaren 80. Ja. Dit is uit 74, Londen, Hammersmith Odeon. Waarom deze specifieke opname? Ja, deze DVD is een periode nu kwam toen Born to Run Shuffle hier bestond. En dan krijg je de eerste beelden van de jaren 70 eigenlijk te zien. Een volledig concert. Er is natuurlijk hier wat vinden op YouTube. Maar dit was het eerste volledige concert wat je zien kon van Jontje 74. Ja, fantastisch. Ik vind het helemaal fantastisch. Live at de Hammersmith Odeon. Prachtige zaal als Londen, Jontje 74. Bruce Springsteen en het nummer de grote hit natuurlijk Born to Run. De kar van Pieter de Boer, Joert, mijn gast hier in 1 op 1, Noorderwien. Elke week Noorderwien uit om eens even lekker trots te praten over het verliezen, het heden. En via smoel kom ik de takkomst. Ja, heerlijk, Bruce Springsteen. Ik moet eerlijk zeggen, ik kreeg vroeger de kriebels van hem, maar ik begin hem tegenwoordig wel meer te waarderen. Maar doe best eigenlijk gewoon levenslang, is dit? Ja, nou, ik kreeg op een gegeven moment... nooit weer hoor. Nee, no net meer. Ik snap die wel een beetje, want ik kreeg op een gegeven moment cd's van een collega van mij, een gitarist van Siberië, Jan Jetse Brouwer. En die was al helemaal fan. En dan ging je het luisteren en denk, wat is dit? Maar toen ging ik voor de eerste keer live in 2003 in de Kuip. Ja, dat is natuurlijk al fantastisch. Waar zie je het trouwens? Want nee, we stonden bliksem. Met afstingen, no? Ik heb ook grote concerten in die Kuip meemaken. En benam die tijd. Want toen moest het nog gewoon officieel een kaartje kopen. In de rij voor de paskantoor. Ja, herkenbaar. Ja. Al pakken ze altijd de grenzen en de Vriezen. Die zie het niet vierste uit hoeken. Dus ik had de Stones op 100 meter afstand, jongen. Maar dus die is gunstig dus. En dus die is dichtbij. Hij is me
echt in eigen zin kennen, of net? Nou, dat hier net, maar nou ja, ik heb het ook meer shows, jongen. Ik denk van de 5 keer in de pits doen. En ik wil dat er misschien nog 4 of 5 rijen van me doen. Dus ja, dichtbij, ja. Nou, met Pinkpop is natuurlijk een voorbeeld. Daar kist gauw de pit in en daar moest wel wat betierder wezen. Maar daar stond ik redelijk voor aan. En de laatste keer op het Malieveld in 2016 ik weer. Dus stond ik weer, dan moest draven van je leven. En zien als het voor aankomst. Hij speelt altijd lang, had een goede band om hem heen, goede muzikant, vaste band ook trouwens. Volgens mij is hij een redelijk loyaal figuur, hè, heb ik het idee. Ja, absoluut. Ja, hij had natuurlijk in de jaren 90 had er een uitstap gemaakt met 2 albums zonder de E Street Band. En toen had het van mij te zien niet durven dat er weer met de E Street Band on tour ging. Maar echt, ja, loyaal aan de band. Van oude jaren 70 tot nou nog steeds. Is dat jaren als dat best, zijn live concert? Dus denk je, ja, je zit echt wel een band te beuken. Er zit een vriendenploeg op het podium. Ja, Dat straalde van aan. Ze zijn natuurlijk ook al 2 jongens van uit de band. En dat merkte ik. Ze vervangen ze terug als familieleden. Of meestal werd hij wel oorprojecten bedienen heeft. Ja, dus dat vind ik toch wel heel mooi dat er dat docht. Ja, vriendenploeg. Bruce Springsteen, geweldig. Nou, hij is er nog. Hij is een dikke zontiger, is daar zo. Hij is 49, dus 73 denk ik. Ja. Weer bleef hij eruit. Ja, dus met we komen bliksem. Pieter, naast de muziek, en straks natuurlijk het iPop. Maatschappelijk, wat toen had de keuze net maken om muzikant te worden. Echt net de muziekwereld in te stappen. Hier staat graag wollen of denk je, nou, het is wel een leuke hobby of zo. Ja, nou ja, je doet een soort in de muziek, dus het neemt sowieso al een heel soort tijd in. Ja. En ja, wanneer ben je beroeps en wanneer ben je een hobbyist? Dus maar ik vind, als je muziekmaatje bent, denk ik altijd muzikant. In wat voor zin ik. Ja. Maar ik zeg van, ik probeer je een management op te richten. Of ik wil als tourmanager onder de bak. Of ik wil dat wat ook oors in die wereld. Maar Tourmanager, ik ben een soort met de Beatles-sessies op paard. Ja, daar doe ik voornamelijk wel dingen regelen, zei ik. Maar dat is een vriendenploeg, is toch? Dus je ging ik een beetje mooi voor de leuk. Maar wat je uit ook. Ja, maar je doe ik wel. Nou, ik riet daar vaak zeker en de gitaren tussendoor wat stemmen. Dus ja, je doet al wel wat. Maar daar doe ik inderdaad net de boekingen en zo voor. Ja, misschien komt dat haast een keer op je paard. Je weet het ik net wat er al je nog in de toekomst baren gaat. Want welke oorslagen had je te maken qua opleidingen? Nou, ik heb de grafische vaksquality in Zwolle. Daar heb ik 3 jaar zitten. En eigenlijk ik al zo lang aan het werk. Bij drukkerij van de Reems in Jesterheinek. Oké. Ik kom het warpen natuurlijk, jong. Nee, dit heel veel. En dan laten we al heel uitstappen. Ja, boeteloon. Ja, import. Maar toen werkte ik nog in Jesterheen? Ja, zeker. Ja, in de oude kern. Oké. Ja, het is mijn dwarp gewoon, ja. En soms is het natuurlijk ook wat bekrompen en leads. Maar ja, ik heb even een uitstapje maken naar Wommels, maar dat wie al te 4 fut. Nee, grapje. Ik zou wel fut kennen, maar het is natuurlijk... je kent alles en iedereen. Ik heb ook altijd dingen in het verenigingsleven, die in het dorp. Dus ja, dan blow ik gauw heen. Ja, de blues gewoon. Dat is wel. Ja, je weet het net. Misschien komt er ooit nog eens een midlife crisis. Je weet het maar nooit. Wat voor werk dus precies? Wat houdt die werk inhoudelijk in? Dat vind ik altijd een moeilijke vraag. Jas doet al net wist. Nee. Ja, ik ben breed in Zetburg. En is het een beetje manisch van alles? Dan? ja, eigenlijk wel. Ja. En dat is het. Ja, dat is het goed omschreven, denk ik. Ja, we doen een soort met papier in de drukkerij. Is dat minder worden de laatste jaren in verband met internet, de digitalisering helemaal? Ja, aan de ene kant wel, maar aan de andere kant ik net. Wij drukken een soort van een online klant. Dat is dus het dagelijkse ding momenteel gewoon worden. Kaartje to go is dat. En dat neemt natuurlijk... dat online gebeuren neemt dat. Dan kun je nog een kaartje ontwerpen. Dus stuurt het eigenlijk op. Wij drukken het en verzenden het. En dat hele proces laat buis. Dat ben wenskaarten, viertje-kaarten. Geboortekaartjes, trouwkaartjes, rouwkaartjes. Eigenlijk alles. Ja. En dat is juist wel dat het gewone werk van bedrijven, ja, dat neemt natuurlijk al. Dan krijg je een salarisstrookje waarschijnlijk. Ik hoor een mail. Nou ja, daarom. Hè. Dus, daar verhoort het wel wat in die zin natuurlijk. Ja. Maar dit is eigenlijk al verbonden online wereld wat je hem doet. Ja. Volledig. Ja. Is dat grillig of juist heel stabiel? Hoe werkt het dat op dit stuit? Ja, daar heb ik het inzicht net echt in. Maar ik zie wel dat die kaartjes wel nemen. Dus ik denk wel dat het een goede stap is om digitaal een soort ding te doen. Ja. En het kan gewoon in Jesterheen dus. Jazeker, ja. Ja. We hebben nog een vestiging. Hè. We zitten in Heerenveen.
Dus het is wel een grote drukkerij worden. Maar Frieske Founders, de bazen, zeg maar? Ja, juist er Heinrich. Echt nou? ja, het is een familiebedrijf. Het is, het bestaat al meer dan 100 jaar en het is altijd in de familie geweest. Ja. Nee, wat grappig. Bijvoorbeeld in column zit dan fotocadeau.nl. Dat is ook wel een redelijk verneemde site. Dus betekent toch dat in de Lietse Frieske dorpen dit soort initiatieven, dit soort bedrijven nog gewoon besteden kunnen. Ja. Ik van het digitale. Ja. En ik denk dat is natuurlijk de kracht van onze baas, dat hij gewoon maakt in de tijd. Nou, dan kist ik een hebben wie niks onderneemt en er niks gebeurt. Ja. En dat doet hij wel. En dat is een prettig bedroog gewoon. Ik zit er al hier in 20 jaar, dus ik ben wel van een lange adem, hè? Ja. En dat wordt redelijk voorspelbaar, hè? Dat denk ik niet eens. Ja. Zei dat wat hoe die? En ik bedoel net verkeerd, je echt net. Want als je daar happy bent, dan ben je daar happy. Nou, ik ben wel van, als het goed is het goed. Ja, dus is toen die streek. Had nog wommels, nijloon. Zijn familie is woordpiek, is alles het waait er. En zit er op de grijden. Maar ja, nee, ik denk echt inderdaad daar viel hij gelukkig bij dus. Ja, en het is gewoon, natuurlijk is het een stukje zekerheid. En daarna is het in de muziek maken is het ook een al grillige ding, denk ik maar. Ik denk het al volle vluchtiger. Dus ja, stabiliteit is misschien wel een goed woord van mij. En zonder nationalistisch te worden, maar een echte Fries, maakt ik zo wel omschreeuwen? Ja, maar net zo dat ik net, had ik in de rest van Nederland ben, dat daar stug Fries praten doen. Dat ging gewoon net. Doe best bij Bruce Springsteen net de man die met die Friese vlag hier te zwaaien? Nee, maar iemand is ik vreun in de muziek. Dus ik heb een heel soort jongens in Zwolle zitten. Dus dat ging gewoon net. Je zult toch boeten je Friese landsgrens en ik een beetje mooi dan dat. Er hoort geen hek omheen. Nee, absoluut niet. Nee. Maar ik ben wel heel trots op Friesland. Want ik vind wel wat hier gebeurt is natuurlijk wel altijd mooi. Er wordt een soort dingen. Ik vind er gebeurt een soort in de muziekles hier. Dus dat is alleen maar mooi. Ja. Ja. Net de provincie zat in de rare stad. Denk het gebeurt daar niks. En het is alleen maar boeren. Dat is dus net zo. Nee, vind ik absoluut net. Nee. Hoe de Friese taal spreekt. Seberen. Ja, dwarpsgenoten. En wat een toeval. Uit Jesterijn. Ja. Nou ja, dat is goed, neem ik gewoon. Ja, nou, in ieder geval is ik een collega. Er zit ik een peer van de Reems gezien. Dus het is al heel iets. Dat ik ze vertel en denk, oh ja, wat stom eigenlijk. Ja, en nou ja, vroeger ziet Volker Dringers er als zanger bij. Is natuurlijk al een skofke fut. Maar ja, daardoor wij nou bij Springsteen nummers mooi. Dus dat is ook weer heel erg leuk. En Seberen is een naam die al even besteedt. Ik heb eigenlijk geen idee hoe lang het ze bestemmen. Ik ken me inderdaad heugen uit mijn jeugd dat ze er al winnen. Dus zij volgens mij in zo'n jongen gelierd won. Dus ja, die ben ik al een skofke on the road. Wist u toch hoe vaak ze op iPop staan? Hast u ze wel eens boekt? Ja, zeker. De laatste jaren? Of dat kon net mis natuurlijk. Ze komen dit hier ik weer. Dus om het 2 jaar. Dus in mijn periode sowieso voor jou een keer. Want ik hier de indruk dat ze op een gegeven moment wat stappen binnen. Maar dat net helemaal, toch? Hoe zit het eigenlijk? Ja, ze pakken de leuke krent nu de pap. Het weer een beetje sluimerend om het goed Fries te zitten. Ja, ik denk als ze van de week de gitaren werden ze de koffer heel gaan oefenen, hè. Maar ik denk dat het correct is als fietsen bij die man. Als ze het weer oppakken, dan is het er denk ik weer. Want die nummers, het ben je eigen nummers. Ik denk dat je dat altijd wel houden. Want inderdaad, bent in elk weekend meer op een paard is. Nee, absoluut niet. Nee. We draaien nummer van Seberen, Te volle vaardij. Toeval of zij is nee, wel heel bewust kar om dit nummer te doen? Nou, dat is het nummer wat ze liet me woon en van hun eerste cd. En dit is de oude bezetting nog. En ik vind de oude bezetting leuk. Of de eerste cd vind ik leuk. Want daar zit ik wel wat punk op. Is een beetje zuiver haast. En dit nummer dan toevallig net. Maar ik vind dit van mij won ze de publieksprijs en de juryprijs. Maar het lied wie toen nog natuurlijk een heel groot ding. En ja, dan moet je dit nummer weer eens even denk ik dan. Do wie is nou jong, do zegt ze steen hun eigen wooi, hun eigen dream, de tijd voorbij, geen tijd voor die. De tijd die terug, die leven, ik do mast voor mij, geen stap te back, do hier is die dream, krijgt als zij. Net lang daarop, je stal mooi hetzelfde praat, een eigen wooi. Seberen en Te volle vaardij. De kar van Pieter de Boer, Joert, mijn gast is programmeur. Oski neemt de programmeur van iPop. Ja, lieve tijd voor het maar even nog. Even over iPop zelf. Wat voor festival is dat voor jou? Is dat een combinatie muziekliefhebberij, maar ook jeugdsentiment? Omdat je er zelf ook al kaamst of niet?
Nou, wat ik al zei natuurlijk, hè, het is sowieso al een eer om vregen te worden van het bestuur. En dan ben je toch wel een Fries. Ik vind die Friese muziekcultuur moet gewoon bestaan. En de Friese muziek dus daarom. Sabluwte taal, ik leef en daar strijden wij als iPop wel voor. En dat zal ik altijd sabluwen. Nou, en iPop had het unieke dat een hele pro de jeugd erop komt. Hè? Ja, ik denk dat heel veel ik zeg als het eerste feestje natuurlijk. Het is altijd maart, april. Peerskamandi. Dus ja, het is een van de eerste. En dan komt er een soort jeugd op. Ja. En vooral nood, denk ik. De kaartverkeep get ik als een tierlier, jongen. Het is Maar net wel- is het sowieso altijd wel redelijk stabiel, hè? De publieke belangstelling. Ja, klopt. Maar als je nou natuurlijk 2 jaar geen editie had, dus de just nou dat de kaartverkeep jaren meer verkocht heeft dan de voorgaande jaren. En dat is natuurlijk wel leuk om te zien. Ja. Wie een enorme ziek, toch? Dat is nog een beetje verrompsjost op echt de eerste jaren. Nee, leuke acts. Daar was ik net vol in herhaling vallen natuurlijk. Nee, nou, grote naam moet je er natuurlijk altijd bij hebben. Dus je komt gauw op de headliners, neem ik het dan maar even. Dat zullen de grote bands wezen moeten. Maar daarnaast vond ik het altijd heel leuk om liedse dingen dat ik nergens te ziek in. Ja, ik denk dat u altijd wel slag is. We hebben een editie gehad wie de meer dan de helft wie een nieuwe acts. Dat is volgens mij 2018 geweest of zo. Toen hingen we, of Santje. Toen hingen we zo'n 8 nieuwe acts. En daarnaast de bestaande bands. Ja, dus dan denk ik, ja, er is dus nog genoeg nieuwe aanwas. Dus het kan. En dan moet ik doen. Daarvoor is het op ik. Je kan net 15 grote bands elke keer maar boeken in. En de nieuwe bands links lezen. Dat klopt net. Nee. En die sfeer, hè, is echt altijd fantastisch. Het is wanneer je het heel veel door de muziek en de andere kant ik gewoon dik feest. Ja, klopt. Soepen, heppa, de beuk erin. Nou, wij is hebben- die combinatie die het wel echt iPop maakt? Ja, ik denk het wel. En we hebben het ook wel wat meer proberen naar een festival te lopen. Dus dat de omklanking wat meer festival wordt. Dus het is echt een goede combi inderdaad. En natuurlijk is het een grote party. Ja, een beetje rock'n'roll wijze. Ja, toch? absoluut, Ja, absoluut. Ja, dat vind ik. Ja, absoluut. Wat vondst wat in die smaak saberen in eerste leven? Ja, nou ja, Wat voor acts hoef genieten? Welke hast Simon op iPod? Ja, dit is wat te gek dat dit in het Fries is. ik heb zelf een keer spelen met Green Day in het Fries. Dat vond ik heel leuk. Maar ja, Marcel Smit of een Pieter Wilkes, ja, dan kom je toch bij de naam. Maar dat is wel, daar stiet er wel iets. Het ben gewoon goede artiesten. En dat vind ik wel mooi. Ja. En hoe leuk is het om dit, want je hebt toch eigenlijk puur, het is alleen vrijwilligerschap, hè? Ja, klopt. Hechte club, neem ik hoor. Ja, nou ja, we zitten van de week zijn te rekening, maar ik denk dat het bestuur wat nou zit. Ik zit er dus nog hierin. Meneer Oreman zit er 6 tot 8 hierin. En Roel zit er al vol langer in. Maar die houdt het hier ook op. Maar die is er vanaf het begin bij geweest. Dus Roel Faber is dat, hè? ja, klopt. Ja. Screwer en oudgediende natuurlijk. Die, Ja, toch een beetje het geweten van het festival een beetje, hè? ja, als wij iets net weten, of we moeten iets weten van het vrienden, dan is Roel altijd inderdaad wel weet je het aan moeten. Die weet gewoon dat al, ja. En dat zal ik een gemis worden van het bestuur. Ja, correct. Ja, Jim Douwijk, denk ik, zit er nog een honger in. Dat zal voor Roel ook wel heel, denk ik. Ja, wij zullen er altijd bij. Of net meer bestuurlijk, maar je zult er altijd bij zijn. Je zult ook altijd maar een oor eigen naar het festival zien. Ik denk elke keer dat je denkt, wat gebeurt er in die hoek? Of je staat altijd op scherp. En dat zal sowieso de eerste 1-2 jaar nadat je net in het bestuur zit. Dat zal dat wel even terug appen nog. Jocht de protest trouwens, die hele organisatie. Zo'n programmering. Nou, ja en nee. Je hoopt altijd op het dag zelf dat iedereen gewoon op tijd aanwezig is. Nou ja, En geen dat- hoorsissings en... Nou, dat. En er bent natuurlijk altijd wel backups. Je kan altijd wel even in je telefoongroep. Het wil je net. Nee. Maar het is het mooiste dat iedereen gewoon op tijd is. En je weet, oké, alle 15 bands binnen. Ze binnen een kwartier of een jaar van tevoren bij het podium. Dan is er niks aan de hand. En dan is het goed. Maar ja, uiteindelijk hoort dus dat wel tot een uur jou wat zien. Dat de laatste band het podium opgeeft. Ja, want uiteindelijk ben je natuurlijk, denk ik, een hele jaar. Ik wil dwalen met de tarrie, en ik zo net. Ja, we beginnen september en het eindigt maart, april. Ja. En dan nog een evaluatie erachteraan natuurlijk. En dan, je zit er gauw een paar maanden in. Ja. Ooit te wagen om het hele oor te doen? Of zeg je hem altijd, jongens, dit is de lijn. Je kan een beetje linksom, een beetje rechtsom. Omdat er geen harkzankje seel was, dat hij maar een gegeven moment weer omhellen. Nou, dat zijn dan details. Ja, Maar in Grutlijn is dit het wel? Ja, zat het noostie het vol. Ze is nooit natuurlijk. Want natuurlijk brainstormen wij ook wel eens en zeggen, god, misschien met het oors, misschien moet je ergens een festivalterrein net op een maand. Nou ja, natuurlijk ben je wel zo'n ding. Maar het is,
Je moet het sowieso in Allan houden, want het is natuurlijk het feest van Allan. En het is ook voor alle verenigingen uit het dorp. Iedereen helpt er in mooi. Dus je Ja, het is echt wel een dorpsevenement Ja, hè, in dat absoluut. opzicht. Ja, iedereen wordt erbij belutsen. En dat is ook de kracht, denk ik. Ja. Maar uiteindelijk zit dus vast aan een dorp en kist net een heel soort kant uit. En dit is het grootste terrein, denk ik, in Allan. Dus je zul je gauw bluwen. En als iets goed is het toch heel goed? Of niet? Denk ik. En natuurlijk, in de details is altijd mooie dingen dwaan. Dit hier is de rang in Harkzankje, maar is de sporthal weer hier. Dus dan krijg je het rockhok er weer bij. Dus zo scoot het altijd wel wat terug. En dan, en we hebben de laatste hier, de laatste 2 jaar heb ik natuurlijk het Hammet hiervoor. We begonnen met Eikepop. Dat is voor de echte jonge band. Want dat is natuurlijk ik. Daar moet je al beginnen met opvoeding in de Friese muziek. En daar staat hier Bruno. Dus die zongt voor de liedsten begint hij meer iets om 1 uur. En 12 uur begint het grote festival. Ja. Bruno op de K3-tour. Dat is ook Ja. wel mooi. Ik weet net dat als je vliegt, denk ik in dat. Maar Dat is natuurlijk mooi, man. Ja, nee, maar ik snap die wel. De jonge jeugd maakt echt belutsen worden daarin. Wat is die indruk? Die Friese taal op het platteland. Jesterijn, Wommels, de naam vallenleven van de plakken. Wordt die drempel hield het grutter, heger? Jij staat meer Nederlandstalig ben, maar de Nederlandse taal op voet of juist net? Hoe speelt het dat eigenlijk? ja, in die hoek? ik denk dat het meer steeds wat tweetalig krijgt. Op Squallen sowieso natuurlijk al. En denk je in het dorp Mickey mooi. En goed natuurlijk, want je bent net alleen nog een Fries. Je bent een wereldburger, Nou ja, denk er ik staat dan. geen hek omheen. En gelukkig maar net, ja. Precies. En dan krijg je natuurlijk steeds meer import in het dorpen. En dat geldt net alleen nog via Straan. Dat is natuurlijk in al het dorpen zo. En daar is er echt komen slim. vaak Nederlandstalige band. Ja. Uit die gezin wij. En ik vind het altijd mooi als ze het wel begrijpen en het gewoon, als wij gewoon Fries praten, bedoel, dat het dan goed is. Maar dan hoezo mij net kliek Fries te praten. Het is wel, ik vind het wel cool dat ze het wel doen natuurlijk, maar het is net een mutten. Nee. Nee. Want toen ook maar de muzikanten straks ik weer wij komen. Hè? Ja, klopt. Ja, en natuurlijk, jij hebt wel verloedering in de Friese taal, maar dat hebben wij ik al. En dat zit ik horen. Je voor Nederlands, je voor Engels. En dat is in de Friese taal en in de Nederlandse taal beide staat, denk ik. Dan kunnen wij mooi wat Engelstaligs draaien. Alhoewel, het lijkt mij nog wel aardig dat ze Iron Maiden nooit nog eens in het Fries doen. Ja, dat lijkt mij ook wel te kijken. Het nummer van het beest. En dat, nou ja, breng jouw dochter naar de slachter. Ja, ik weet niet hoe dat uitpakken mag. Nee, Maar, dat is wel een hele knutselpartij, denk ik. bring your daughter to the slaughter. Goed. Maar je wil het van Maiden draaien. Waarom Maiden? Ja, dat kwam al vrij vlot achter de heideroosje zo. Want, dat is Ja, dan wie vandaan je logische stap? Nou, eigenlijk net. Hè, had je de punk waar komen, dan ga je in één keer naar de British heavy metal. Ja, je wordt voort wat milder. Hè? Dat ken ik. Ja. Maar nee, Maiden, ik zou een band die je live sjuggen. Dat is natuurlijk wat er gebeurt op een podium. Oei. Ja, fantastisch. Oké. From Here to Eternity. Iron Maiden. She fell in love with this crazy machine. She leaned on the ones can't start clean. She'd never seen the beast before, but she thinks they want it more. Ja, lekker. Iron Maiden, From Here to Eternity. Is een keer net een grutte hit, om het zo maar zo te drukken. Maar dan een leuke kaart van Pieter de Boer. Joep me gast in deze 1 op 1. Het rint al, ze staan zo naar het eind aan. Dat straks nog 1 plaat. Pieter, ja, Maiden, dus hij leven. Deze had ik een aantal keer een live show. Die pakken altijd uit met grutte jachtshows. Ja, en poppen en gitaristen op een podium. God, wat een show is dat, ik. Ja. Dat is echt een show mooi heavy metal. Ja, dat is mooi. Ben er in die jaren, dat is de programmeur van iPop wist. Acts was die het echt helemaal uitpakken. Ik bedoel, net op de Maiden manier. Dat zit er net. Ik snap dat de Hoenok op geen 5 trailers mij neemt. Maar Ja, nee, wij ik denk, Jet is er hier nog wel een handje ervan om er een feest van te maken. ja, een ballon en dat soort, of een grote ballon in het publiek. Dat hier hun ik wel inderdaad, maar wij hebben gewoon van maar wie dat dus, nou, het is een jubileumeditie geweest, maar die vuurpielken en dat soort dingen en dat soort dingen dienen we er wel bij. Dus we pakken hier en daar wel eens uit en dan dienen we dat wel in oerl is maar de laatste band, wie het dan kriegs is maar. Ja. Maar ja, zou uitpakken als inderdaad een Maiden is er natuurlijk net bij op een iPop. Dat zou nog wel eens een mooi steun zijn. Ja, ik zal het voorstellen. Dat kan nog correct. Want, nou ja, al een paar keer onrefereerd. Toen stapte mij. Waarom eigenlijk? Ja, en jongen hier, kom horen dingen op je paard. Ik geef weer meer muzieksmaatjes zelf. Dus ja, dan moest die focus weer even verliezen. Want het neemt zo tijd, zo'n festival organiseren. Maar de band waar ik nou mooi op tour ging, komt ik een soort los. Dus daar zie ik een soort me vet. Wat is er aan?
Ja, ik ging maar de meesters op tour. Met de meesters. Ja, naar je band. Aha. Ja, wij vrienden hier al een paar showtjes erop. Ja, in mijn corona is dat maar bij jou en toen moesten we weer in de lockdown. En ja, dan ook weer los. Ja, correct. Ja. Wat voor soort muziek gaan we dan? Ja, het is mijn Jelle B. En het wordt eigenlijk dezelfde manier wel een beetje, zodat Jelle het altijd in heeft. Maar nou maar een drummer en een bassist erbij. Maar uptempo, feestelijke Ja. muziek. Ja, feestje bouwen. Beetje Suskes-achtig. Nee, ik denk dat, ja, vies de Suskes een liedje op Jelle B? Dan wel. Nee, ja, of Jelle Beek gaat richting Suskes, hè? Dat ken ik nog. Ja. Ja, ik denk dat we het op Jelle's manier wel wat doen eigenlijk. Maar inpluggen en de beukering dus? Ja, Oké. ja, absoluut, ja. Een beetje punky of juist Ja, er niet? zitten wel wat nummers van Green Day, Foo Fighters, dat soort dingen tussen. Dus, en dan op akoestische gitaar, hè, want Jelle had was je een akoestische gitaar. Ah, dat Ja, wel, ja. En nog even nog iPop. Oké, best mij de muziek bezig en best mij een band bezig. Maar het lijkt me best wel pittig om dat te zeggen. Nu moet ik stoppen mij, of niet? Best dat vergroeid met het festival, of niet? Ja, en iedereen ken je ertussen natuurlijk. Het is natuurlijk Pieter Bellen, ja. zo er iPop gaan. Ja. Ja, dat is heel wel voor mij ook een wendworm. En voor de bands misschien ook wel. Maar als je een goede opvolger. Hè? Gosse Pieter zit ook al in de muziek. Van de band NNB, ja, hè? zanger, bassist van de band. Dus die heeft natuurlijk zijn connecties ook wel. En dat is alleen maar goed. Want die zit ik tegen bij de bands. En dan is de oerdracht wel makkelijker dan als er in opzest. Eigenlijk zat ik er destijds in kamer. Geen connecties had. Ja. Maar dat betekent ook dat hij weer om zich heen een maat, scouten maat van waar zitten de nieuwe Friestalige acts. Maar dat gaat een beetje op een del in dat. Hè? Dat is dan hier dan je mag was toch steeds in 2018 een editie gewoon hier is het hartstikke helden om nieuwe acts. Maar soms droeg het dat ik er niet eens weer op, hè? Ja. Heb ik het idee. Ja, dat is, nou, ik weet net, je bent al 2 jaar natuurlijk net fut geweest, dus ik heb geen idee wat er nou speelt en wat er bijkamer is of wat er futgong is, want er zullen natuurlijk hier en daar wat stappen wezen. Ja. Dat krijg ik in deze tijd. Ja, dat is nou zien hoe dat uitpakt om komende jaren. Ja, correct. Ja. Maar ik eerst lekker spelen, want ja, als er één ding uit die verhaal duidelijk wordt, is dat muziek is een enorme belangrijke reden in die leven, of niet? Absoluut. Ja. Ja, eigenlijk, ja. Ik ken net een dag zo'n muziek. Had ik het nog zelf maatje of had ik het nou jaren maat of maat? Dus nee, ik hou gewoon erg van muziek. Dat is gewoon wel echt mijn passie. Ja. Ja. Hoe had de oren de 2 jaar dan beleven? Niks gang terug. En net alleen een iPop moest online in een keer, hè? Weer een online editie. Hoe Ja. voelt dat trouwens? Ja, vond ik mooi. Of dat toch wel? Nou ja, dat we vrienden hier natuurlijk. Ja, in de kroeg, Ja, ja. in de kroeg. Dan ben je toch dwanen met het organiseren van een mini-festival. Ja, wel leuk, want ieder voorheen wel alleen maar filmpjes. Want toen moesten we natuurlijk hals over kop stapje. Want in maart kregen we de corona. Ja. En toen stond ons festival eigenlijk 3 weken later op de planning. Ja, dat kon er toch in. Dus Toen toen moest hebben een hoop moeilijke telefoontjes plegen, denk ik. ja, en toen hebben we inderdaad alle artiesten vregen om een filmpje te maken. Dus toen hebben die dag hebben we echt de iPop-tien echt alleen maar filmpjes uitgestuurd. En vorig hier een online live editie. Ja, en dat viel er wel als een echte editie eigenlijk. En, Die wordt heel gezellig. Ja, weer heel gezellig. Dat is hartstikke weer. zo, wij hebben altijd de regel dat we net drank drinken maar hoe op het festival. Maar dat is nou eenmaal toch? nou eenmaal. Maar dit weer een beetje een festival. Nou, dat mooi dan ik toch? Ja. Ja. We zijn blij dat we het wel mochten. En het is goed bezoen. En, Maar Maiden, Springsteen, iPop, er best heel wat bezig. Ik zelf optreden met dat hele live gebeuren, ergens heen en met zijn eigen zin. Dat is voor het West waar hier verlien. Ja. Als het even als muziekliefhebber, ik bord mist of net? ja, absoluut. Ja, echt. Dat is net. Deze keer is het van Joen, ik ga naar de Romein of naar bijvoorbeeld. maar ik ga naar Joen Fut, naar Ja. muziek. En dat koe ik gewoon net. En ja, dat mis je wel. Dat mis je echt. Dus je hebt wel hele 2 oren hier belibben als de hier ervoor in de muziek. Ja. Ja. Ja, raar hè? Ja, eigenlijk wel. En ik wil saai eigenlijk. Dus we hebben wel een soort livestreams die ik, maar de Beatles sessions en dat soort dingen. Dus Ja, is toch hoors. het is toch hoor. En nou ja, toch, je krijgt wel muziek mooi. En dat vond ik voor het in mijn iPod ik. Vond ik maar de Beatles sessions. Hemiel hebben die nog, ik online. Dus we hebben wel, als je erbij bent, is het wel live. En het is natuurlijk oors dan dat je er nog zit te zien. Maar ik ben bij al die dingen gewoon onwijzig geweest. En dan viel het nog wel een beetje als live.
Ja. En staan er al pro de festivals en concerten in de agenda? Dat is toch kaarten kocht? Wij gaan helemaal los, of net? Nou, dat is een halve ding, ja. Wat had je in de holle, tenminste qua planning? Nou, wat ik nou nog steen aan concerten is de Hydroosjes natuurlijk. Ik zal naar Elton John, want die stond nog op mijn verlanglijst. Ja, heel wat oors. Heel erg punk. Heel punk. Toto, ik zei punk. Oh my god. Ja, ik heb gewoon een hele brede muzieksmaak. En dat is wel lastig. Ja, en de Peppers ging nog heen. Dus Oké. dat is niet genoeg op de planning. Ja. Ja. Had de verste groep mensen geweest altijd de Nee. concert, maar door gewoon wisselend. Ja, verschillende Maar de mensen. ene is naar Elton John en de andere is naar de Ja, Hydro's. precies. Ja, de ene vindt Elton John leuk en de andere vindt de Hydroosjes leuk. En dan moet je het een beetje maar skimperen. Het rent heel langzaam naar zijn eind. Toch even een iPod. Wat was de programmering die voor de laatste keer? Nou, eigenlijk had Gossip Pieter hem de dier al helemaal dingen. Oké. Dus hij ziet er net is helemaal 100% mee bemoeid. Nee, hij pakte het heel snel op. En er stond natuurlijk hier en daar nog wat van 2018 met we beloftes onder in hier. Ja. En dus dat bleef ik al staan. Maar wat staat er? Vertel maar even. Trijke niks. Jitteaser. Komt er zijn we weer om op het festival. Subberen. NMB. Ja. De rest, ik weet het eigenlijk al in het is. Nee, maar het is, je hebt 15 acts. En dan om die al wat ik ken. Oh, goed. Jet is er. Dat wat een... Ja, leuk dat die man er komen. Ja. Nou, dat is zo'n band die het eigenlijk stopt en dan weer er is. En dan een beetje het Subberen verhaal. Ja, en ik al heel vaak, net volgens mij, op iPop stien had. Ja. Welke editie gaan we het eigenlijk op? Ik ben het volledig kwijt. Maar die iPop... Want tel je hem nou de online edities mei of zo? Hoe zit het Ja, eigenlijk? daar ben altijd wat Ja, discussiepunten. daarom. Ja, ik denk, begin hem nog even. Nou, let het maar op houden dat het de 24e editie is. En nou, we hebben natuurlijk al vaker cancelen met maar de Monte Claus hier. Dus er ben nou een stikker straaien netro-gang. Maar ja, binnen de livestream editie is dat dan een editie. Ja, dat is een wat een moeilijke val. Ja, goed. iPop en daar mij fantastisch naam. Het festival Geert voorlopig nog wel even trok. Gelukkig. Bluesbal vrijwillig. Ik begist volgende keer de gehaktballen brieren of gist bier tappen of door de beveiliging of... Ja, ik weet het als ze me nog hebben al ergens. nee, maar ik ben er sowieso. En dat ze of in de opbouw bij of weet ik niet. Maar ik volgende keer een feestje vieren. Nee, dus even. Dan meest hoe die wil drinken dus. Ja, leuke zijn we. Ja. Als laatste, de Foo Fighters. Ja. Negatief in het nice, want de drummer Ja. is verstoren. Zomaar. Ja, Hij voelt samen om. raar verhaal. Ja. Ja, en spietig, want deze band die natuurlijk... ik zo'n band... ik kan een live showen. Ja, heftig voor de band sowieso. Ja. Sowieso voor Dave Grohl natuurlijk. Weet je, een tweede vreun missen maat. Ja. Nou, Kurt Cobain. Ja. Ja, heftig. Mijn gevoel zat ik dat de Foo Fighters stapje. Nou ja, ik zou ook net hoe je dan nog verder kennen. Maar goed, Nee. die mensen de energie misschien wel. Dat zou kennen. Ja, je moet het maar aanwassen. Ja. Maar, ja. Maar goed, favoriete band dus. Nou, in van de... Ja, ik vind alles eigenlijk hartstikke leuk, hè? Foo Fighters is een strakke band. Ja, absoluut. Ja. En dat is die man, die speel ik meer dan 12 uur. Hè? Dus ik hou van bands die lang spelen. Dat Ja, dat die is- in ieder geval 100% vergeren. Absoluut, ja. En dat is in de punk weer iets minder. De Hydro spelen wat kwaad, maar dat gaat wel 100% om. En dat is met de Foo Fighters zo, dat is met Springsteen zo. Oké. Voordat ik je bedank. Wanneer je hem on tour, maar Hittertek de meesters trouwens. Ja, die had de meesters. Ja. Oké, Ja, die oren twee man ben meesters. Of jij had hem natuurlijk omscholen litten. Ja. En wij zijn nou de meesters. En ik ben dat net, maar daar moeten we maar wat op verzinnen. En de zandje staan we in de Twaggemeen. Dan beginnen we. En dan tot september staan de boekingen al vast. Succes. Dankjewel. En doe bedankt voor je komst. Foo Fighters, Dear Rosenberg.